Ja, welkom terug weer bij de verkiezing van de beste student van Maastricht. Wij zijn ondertussen aangekomen bij de halve finale en dat betekent dat we nog 6 disputen over hebben. Le Must. We hebben nog Rits. We hebben Red Devil. Adelphi. Minx. En Bravado. Ja, die hebben hun naam niet voor niets, hoor ik al. Nee, onze kandidaten, zoals je kunt zien, die zijn ondertussen geblinddoekt. En dat is voor onze halve finale. Limburg, dat moesten proeven. Wat zij nou gaan doen, is zij gaan een aantal Limburgse gerechten gaan ze blind proeven. En dan gaan ze tegen hun adjudanten die naast hen zitten en die natuurlijk niet van hetzelfde dispuut zijn. Die gaan voor hun opschrijven wat ze zeggen. Dan gaan we kijken of ze het goed hebben en van daaruit krijgen ze punten. Ze zijn nu nog met 6 en aan het einde van deze ronde zijn er nog maar 3 over waar we de finale mee ingaan. Dus het wordt ondertussen spannend. Kandidaten, zijn jullie er klaar voor? Knik of steek een hand op als het goed gaat. Eentje beweegt helemaal niet meer. Nou, we hopen dat dat nog goed komt. Jullie gaan nu zo dadelijk het eerste gerecht proeven. Weet je het niet zeker? Doe een gok. Nou, even kijken. Ik zie een aantal dingen. Ik zie staan paté, balkenbrei, zwezerik, varkensvlees, kaas of zo. En zuur vlees. Nou, ik kan jullie melden, dat is het allemaal niet. Het is namelijk de Limburgse of Maastrichtse specialiteit tête de veau. Gaan jullie verder met het tweede gerecht. Hebben we allemaal al iets kunnen doen? Ik zie nog 2 mensen fluisteren. Schrijf het even snel op. Ik wil zo dadelijk wat bordjes zien. Ik zie tot 3 maal toe. De laatste is wat moeilijk met schrijven. Roggebrood. Ja, het juiste antwoord was inderdaad roggebrood. 4 man hebben het goed. En ik zag... daar wil ik toch nog even op ingaan. Ik zag daar balkenbrei. Ben ik aan boord? Ja. Ik zei roggebrood, maar hij schreef het nu op. Ja, oké. Je wordt gesaboteerd. Het derde gerecht. Dat valt goed in de smaak, zo te zien. Ik zie hier staan... Alweer balkenbrei bij Guido. Die jongen heeft echt water nodig, dat gaat niet goed komen. Ik zie mierikswortel bij Esther. Nee, helaas, dat is het ook niet. De rest is goed. Het is inderdaad een grot champignon. En dan zal ik paddenstoel nog goed rekenen. Er is nog even een slokje water binnengehaald. Ik zou zeggen, begin aan nummertje 4. Ik ben vooral heel benieuwd wat Guido gaat zeggen deze keer. Tot nu toe heeft de rest het goed. Ja, iedereen heeft het goed. Het was inderdaad zuurvlees. Gaan we door naar nummer 5. We zullen zien wat iedereen ervan heeft gemaakt. Hebben we al een antwoord? Ja, daar komen ze al. Het is inderdaad de Limburgse asperge. Nog 3 te gaan, dames en heren. Er wordt al iets voorzichtiger naar binnen geschoven dan de eerste keer. Dit zou niet te veel pijn moeten doen. Nou, goed zat. Het was inderdaad rijstevlaai met dank aan bakkerij Droeven die dat mooi gesponsord heeft. Jullie zijn er bijna. Dan kijken wij ondertussen even naar de tussenstand. En Rits, Minx en Bravado moeten toch geen fouten meer maken, anders zitten die in de gevarenzone. Guido heeft het er moeilijk mee. Kom op, houd binnen.
Zeker. Zeker, dat is altijd mooi. Alweer balkenbrei voor Guido. Nou, ik kan je helaas weer teleurstellen. Het is geen balkenbrei. Het was namelijk aardappelsalade, oftewel huzarensalade, zoals we dat noemen. Dan zijn we aangekomen bij de laatste. En het is, ik ga even spieken. Het is spannend. Bravado, die gaan gewoon weg. Daar kan ik niks meer van maken. Maar voor de rest hebben we dus nu 4 met 3 punten. Rits, Red Devil, Adelphi en Minx. Oh, zelfs Lemust ook. Iedereen heeft 3 punten. Dus deze laatste is heel erg belangrijk. Gooi hem naar binnen. We hebben 1 keer honing. Nee, Guido, het was geen honing. Het was ook geen balkenbrei. Het was inderdaad appelstroop. En dat betekent natuurlijk, zoals jullie wel al konden vermoeden, dat we een heel groot gelijkspel hebben. Ja goed, Guido, dat jij naar huis gaat, dat lijkt me duidelijk. Ik kan er niks aan doen. Geef hem toch een applaus. Ja, joh. Ja, de rest mag de blinddoek afdoen. Dit is ongekend. Iedereen heeft evenveel punten. En nu mogen jullie de alternatieve opdracht gaan doen. En die wordt dan iets interessanter. Ik hoop dat jullie graag koken. We gaan namelijk maken een typisch Maastrichts gerecht. Knien en soer. En daarvan wil ik dus van jullie weten, wat gaat daar allemaal in? Ik hoef niet te weten hoeveel deciliter of gram ervan in zit, maar welke ingrediënten horen er bij knien in het soer? En wie de meeste goed heeft, die mag natuurlijk blijven. 5, 4, 3, 2, 1 en de krijtjes weg. En laat het maar even zien. Had er iemand enig idee wat hij kon verwachten? Suzanne, jij? Over de knien en het soer? Ja, wat had je er zo al in zitten? Soer? Soer? Konijn. Ja. Bouillon, dat is lekker. Mm-hmm. Ik heb gezegd dat het geserveerd met frietjes heel lekker is. Wat zuurtjes. Om het zuur te maken. Ja, goed. Ja. Ja. En olijfolie. En olijf. In het begin aan de pan. Jij kunt zo'n kookprogramma beginnen. En dan ga ik even verder. Joanna, wat had jij erin zitten? Hetzelfde. En ook peper en zout voor de final touch. Ja, final touch. Iemand anders nog een apart ingrediënt? Oh, ja? Oud bier. Oud bier. Azijn. Ja. Peperkorrels. Oh. Laurierblad. Oh. Misschien ontbijtkoek, maar dat wist ik niet zeker. Nou, jij bent heel goed op weg. Ja, want ik zal het jullie even helemaal zeggen wat er allemaal in zit volgens het officiële recept. Er zitten ui in, azijn, kruidnagels, peperkorrels inderdaad, laurierblaadjes, zout, konijn natuurlijk, boter, ontbijtkoek, appelstroop, suiker, rode wijn en bloem of maïzena. Oké, nou, dat betekent dat wij dus twee vrouwen op de laatste plaats hebben staan. Allebei 4 sterren, Adelphi en Minx, Esther en Jonna. Jullie zullen toch ook weer een tiebreaker moeten spelen. En ik heb me laten vertellen dat jullie allebei een klein beetje dyslectisch zijn. Dus dat zal heel leuk worden, want jullie mogen gaan spellen. Nou, we gaan Maastrichtse woorden spellen. En wat we doen is... De eerste die het fout heeft, is af. Hebben jullie het allebei af? Of hebben jullie het allebei fout, moet ik zeggen. Dan gaan we nog een woordje door totdat eentje het goed heeft en de ander niet. Dat is het idee. Zijn jullie klaar voor het eerste woord? Dat is namelijk schandalig. Oftewel schandalig in het Nederlands. Maar je schrijft het op zijn Maastrichts. Schandalig. Laat ze maar zien. Nee. Het is niet schandalig en schandoor is het ook helaas niet. Nee, het zijn... Je mag even vergelijken. De officiële spelling is S-J-E-N-D-A-O-L-I-G.
Ja, dat is best. Esther zat heel goed in de buurt. Nou, we pakken een iets korter woord. Vloeken, dat kun je ook op zijn Maastrichts. En daar heet het vloken. Vloken. De tip, maak het niet moeilijker dan het hoeft te zijn. Nou, de officiële spelling van vloken is V-L-O-K-E. En dan denk ik dat we dyslexie meegeteld, dat we een winnaar hebben. En we zijn dus toe aan het finale spel. Nou, het finale spel dat is zelfs een heel parcours. De kandidaten gaan zo dadelijk vanuit hier beginnen. Dan gaan ze een sjoes, nou het is eigenlijk meer een half om, maar vooruit, gaan ze drinken. Van daaruit gaan ze de Sint-Servaas proberen te bouwen. Daarna gaan ze een stuk Limburgse vlaai eten. En als ze dat hebben gedaan, dan komen ze bij het interessantste stuk. Dan moeten ze namelijk een aantal Limburgse woorden bij de Nederlandse corresponderende woorden gaan neerleggen. En pas als die allemaal goed zijn, mogen ze weer terugkomen hier naar de bar. En dan mogen ze aan de bel rammelen. En als ze dat hebben gedaan, zet ik de timer stop. En dan gaan we kijken wie het snelste heeft gedaan. En de snelste, die wint natuurlijk. Nou, laten we niet langer wachten en beginnen met onze eerste kandidaat. Dat is, als het goed is, Rut van Rits. Ja. Dan gaan we. 3, 2, 1, start. Ik las vanmorgen in de krant dat iemand een Rubik's Cube in 6 seconden kan leggen. Dus dan moet dit eigenlijk geen probleem zijn. Het gaat nog redelijk goed. De onderkant staat. Ja, het ziet er goed uit. Even kijken. Ik zie nog geen duim bij de jury. Even kijken. Dat is het laatste blok. Is het goed? Jury kan de duim... Nee, hij is nog niet goed. Ze moet verder. Ja, is hij goed? Nog steeds niet goed. Oh jee. Niet voorzeggen, jongens. Niet voorzeggen. Ja, ruimtelijk inzicht wordt ermee geboren, zeg je. Nee, dat is hem ook niet. Oh jee. Dit wordt... Ja? We zijn er. We kunnen verder. Gaan we door naar het volgende station, de Limburgse Vlaai. Hop, hop. Die gaat er goed in. Kom, vooral goed kouwen. Dat is belangrijk. Hop, het is al wel. Ja, dit is goed. Het is slechts 1/6 Vlaai. Dat is voor de gemiddelde Limburger een peulenschil. Klok staat ondertussen op 1,5 minuut. Kom op, je kunt het. Oh, waar stap je? Ja, misschien met wat meer aanmoediging bij het publiek. Kom op, kouwen. Ja, hij is leeg. En nu komen we bij het laatste onderdeel aan. En dit is natuurlijk het interessantste. Het publiek is doodstil, is vol concentratie. Maak vooral wat geluid, dames en heren. Hij is goed. Gaan we de bal. En dan hebben we een eindtijd van 2 minuten en 15 seconden. Zal ik je de vlaai nog even laten verwerken? Ja, heerlijk. Was die wel lekker Was of niet? super lekker. Helaas een beetje snel. Nou, maakt niet uit. Viel het je mee? Ja, die puzzel was een beetje lastig, maar dat is niet mijn sterkste punt, laten we maar zeggen. Is niet erg. Misschien zijn er wel nog andere mensen die nog een zwakke Daar punt gok ik hebben. een beetje op, ja. Ja, nou, je kunt nu in ieder geval rustig afwachten. Ik zou zeggen, neem het er even van. Doe het even rustig aan. Ja, en dan is het tijd voor onze tweede kandidaat. Van Minks is het nu tijd voor Esther Bloemheuvel om het rondje te gaan lopen. Geef haar een warm applaus. Esther. Ja. Daar is ze. Nou, je weet ongeveer wat je te doen staat. Ja. Ja. Denk je dat het gaat lukken? Daar ben ik nog niet helemaal zeker van. Dat maar... wordt je zwakke punt. Ja. Nou, goed, het maakt niet uit. We hebben de eerste tijd is nu gezet. Die is 2 minuten en 15 seconden. Oké. En aan jou de taak om dat beter te gaan doen. Ga al even bij je drankje staan. Dan, je mag
Je mag wel makkelijk beginnen. Ik ga zo dadelijk de tijd starten. Ben jij er klaar voor? Ja. Dan gaan we in 3, 2, 1, start. Helemaal leeg. Ja, die is leeg. Nou, dat gaat goed. Nu komen we bij de blokkendoos. Dat was voor de eerste kandidaat een moeilijke wedstrijd. Misschien dat dit nu makkelijker gaat worden. Vooralsnog ziet het er redelijk uit. De basis is er in ieder geval, maar nu verder. Ja, dat... 50 seconden op de klok ondertussen. Daar komt de hemel. Hij is goed, ze mag verder. Oké. Op naar de fly. Hij is helemaal op, hè? Nou. Bij de fly valt natuurlijk niet heel veel te voeten. Het is gewoon een flink stuk, dus dat moest je toch even naar binnen werken. Het gaat nog goed. Oh jee. Hij wil niet naar binnen de fly. We zijn de 2:15 gepasseerd. Dat betekent dat de eerste plaats niet meer te halen valt. Maar we gaan toch even kijken hoe lang dat ze nog over de woorden doet. Ja, een beetje tempo zou misschien niet slecht zijn. Die is goed. De rest is fout. De linker is ook goed. Kom deze kant uit. Ja. Helemaal goed. Deze kant uit. En bellen. Oké. 3 minuten 58. Geef maar een applaus, dames en heren. Ja, en dan hebben we nog 1 kandidaat over. En dat is nog een Esther. Esther Caligaran. En die is van de... sorry? Caligaran? Ik zeg het weer verkeerd. Esther Caligaran, sorry. Die is van Red Devil. En die gaat nu proberen de winst te behalen. Esther, ben je daar ergens? Ja. Geef er een warm applaus, dames en heren. Onze laatste finalist. Ja. Ja, je weet wat je te doen staat. Ja. Denk je dat je een goede kans hebt om de snelste tijd te kloppen? Die zal ik je verklappen, die is 2 minuten 15. Oeh, dat is wel snel. Dat is wel snel. Ja. Denk je dat je een kans hebt? Ik doe mijn best. Ja, toch? Ja. Ja, ben je klaar? 3, 2, 1, go. Juist. Die is leeg. Nou, maar goed, dat is het eerste stuk. Dat gaat bij iedereen makkelijk. Zo, die maakt wel... die gaat wel heel hard met de blokkendoos. Laat er geen gras over groeien. Het ruimtelijk inzicht ziet er goed uit op dit moment. Dat zou nog wel eens een hele aardige tijd kunnen gaan worden. Even kijken. Maar de jury beslist. Oh, we hebben een kink in de kant. Het lijkt een probleem met de middelste rij, maar wat is het probleem? Dat is natuurlijk de vraag. Oh, geen halve maatregelen. We pakken gewoon een hele toren. Die we schuiven, de kratjes zijn goed gestapeld. Is het goed? Hij is goed! We gaan verder. En we hebben op dit moment 1 minuut en 4 seconden op de klok. Dat is een hele aardige tijd. Die fly gaat er heel hard in. Ja. En ook hier is weer de fly het probleem, lijkt het. We zitten ondertussen op 1 minuut en 50. Ja, die gaat toch moeilijk naar binnen. Nou, we zijn er bijna. Ja. Ja, we kunnen verder. En ze heeft nog 15 seconden voor de woorden. Dus dat is wel heel spannend. Gaat dat lukken? Oh jee. 4 seconden. 3,
2, 1. Oh nee. Helaas. Nog naar de bel. 2 minuten 23. Zo dichtbij. Zo dichtbij. Maar dat betekent natuurlijk dat wij een winnaar hebben, dames en heren. God, wie had dat kunnen denken? Ja, ik er niet hoor. Maar ik ben heel blij. Ja. Mag ik nou mijn prijs weten ook? Ik denk eigenlijk dat we je dat best kunnen vertellen. Ik ben heel benieuwd. Maar dat ga ik namelijk niet doen. Want ik mag dat niet weten, dat is niet goed voor de wedstrijd. Wat ik daarvoor ga doen, is ik ga Evelien erbij halen. En die gaat jou vertellen wat de prijs is. Applausje voor Evelien. Ah, daar komt ze al. Ik wil even achter de gordijn vandaan. Ja, Evelien. Ruud is natuurlijk razend benieuwd. Ja. Wat is de prijs? Wat is de prijs? Ja, nou, we zijn natuurlijk hartstikke blij dat wij vanavond of vandaag gebruik hebben mogen maken van jullie studio. En natuurlijk jullie vakkundigheid voor deze mooie tv-opname. Dus ten eerste daarvoor bedankt. En natuurlijk ook voor onze fantastische presentator. Dus graag even applaus. Dankjewel. Maar nou, ja, eigenlijk vond denk ik iedereen het heel leuk om sowieso even hun kennis van Maastricht te laten zien aan de rest van Maastricht en Limburg. Maar de echte prijs, wat een echte student erg graag zou willen hebben, heb ik namelijk voor jou. Een biertje. Het zou zomaar kunnen. Rut, speciaal voor jou. Een heel vat bier! En gefeliciteerd Dankjewel. met je Maastrichts beste studentschap. Ja. Ja, dat is natuurlijk een prijs waar je als student alleen maar van droomt. Ja, ik denk dat mijn Spiet ook heel blij is. Je gaat hem delen? Ik ga hem wel delen. Je gaat hem wel vooruit delen. maar. Nee, Ja. dat is natuurlijk niet meer als fair. Zo. Nou, het zij je gegund. En ik denk dat dat een hele mooie afsluiting is van deze wedstrijd. Je hebt bewezen dat je de beste student van Maastricht bent. Nogmaals, gefeliciteerd. En de rest natuurlijk hartstikke bedankt voor het meespelen. Jongens, meisjes, jullie hebben het hartstikke goed gedaan. Terwijl zij van hun prijs gaan genieten, gaan wij er weer vandoor. Dus bedankt en tot de volgende keer.